Mi está contento que Awe, Holanda y Aruba por anunciar que no se llega a un acuerdo. Aruba en Nederland hebben een belangrijke stap gezet op weg naar een rijkswet. Een wet waarin we goede afspraken maken over gezonde overheidsfinanciën, met respect voor de autonomie van Aruba. Met dit bestuurlijke akkoord laten de Arubaanse en Nederlandse regering zien dat je met samenwerken en naar elkaar luisteren verder komt. Aruba en Nederland praten al heel veel langer over het vastleggen van de spelregels rondom overheidsfinanciën. En dat is belangrijk, want gezonde overheidsfinanciën dragen bij aan een goed functionerende overheid. En aan duurzame economische ontwikkeling. Want geld wat Aruba niet hoeft uit te geven aan rente, kan worden geïnvesteerd in Aruba zelf. Denk aan investeringen in onderwijs, in de energietransitie of in infrastructuur. Daarom ben ik blij met het unanieme besluit van de Arubaanse regering om in te stemmen met een rijkswet. Er wordt zo voor beide landen meer zekerheid gecreëerd, door de doelstellingen en normen van het begrotingsbeleid en het toezicht daarop vast te leggen in een rijkswet. Ook Nederland heeft in Europa te maken met financieel toezicht, om ons huishoudboekje op orde te houden. Het helpt ons ook door moeilijke tijden heen. Het akkoord van vandaag is een gezamenlijk belang van Aruba en Nederland, maar vooral voor de inwoners van Aruba. Nadat we onze handtekeningen hebben gezet, kunnen Nederland en Aruba verder werken aan de totstandkoming van de wet. In de tussentijd betaalt Aruba minder rente. En als de wet er eenmaal is, kan de rente nog verder naar beneden. Nederland is ook bereid om straks, als de wet er is, het voor Aruba mogelijk te maken dat ze tegen gunstige voorwaarden kunnen lenen voor investeringen. Maar dan hebben we natuurlijk ook de zekerheid nodig dat het goed blijft gaan met de overheidsfinanciën. Want het gaat om leningen met een lange looptijd. En dat vraagt dus ook een commitment voor de langere termijn. Ik ben blij dat we vandaag deze belangrijke stap kunnen aankondigen. Een stap waardoor Aruba en de Arubanen er, samen met de hervormingen die al in gang zijn gezet, verder op vooruit gaan. Paso. Financia di governo sano. Tá bom para tur arubano. Masha danki.